Mensen verzamelden zich maandag massaal in het hart van Venray voor de jaarmarkt. Het was een dag vol met koopjes, muziek, sfeer en natuurlijk volle terrassen. Ik verkoop kids- en damesaccessoires, tasjes, sieraden, haarklemmetjes, armbandjes. Eigenlijk van alles om je outfit compleet te maken. Dat ziet u, hè? Allemaal sieraden. Oorbellen, ringen, armbanden, kettingen. Ja. We verkopen eigenlijk alles, hè? Tweedehands, nieuw, zelf gemaakt. Dus dat is best heel leuk. En wat wordt het meest verkocht? Ja, dat is heel verschillend. De mensen die zoeken iets of ze verzamelen iets of ja, dat allemaal. En dan komen ze nog wel eens binnenlopen van hebben jullie dit of dat? Nou, dat hebben we nou net niet. En staat u elk jaar op de jaarmarkt? Dit is het 4e jaar dat ik hier sta. Dit is, weet niet hoeveel keer, maar al elke keer op dezelfde plaats. Ik doe veel markten, ik heb een webshop en bij Sowieso heb ik een kast waar allemaal tasjes staan uitgestald. En wat vindt u van de sfeer en de drukte hier op de jaarmarkt? Ja, helemaal geweldig. Nou, we hebben het weer mee. Dus dat werkt ook mee. Dus zou het regenen is het een heel ander verhaal natuurlijk. Ja, op de maandag zijn ze altijd goed. Op de maandag hebben we niks anders. Nee, maar het is een leuke markt. De drukte is er wel en het weer is altijd fantastisch. Alleen ja, de marktlui blijven weg. Hoe heet dat, grondwerkers, ja, die zijn er weinig. Of misschien wel geen, weet ik niet. Ja, het is mooi weer, dus zijn de bezoekers ook altijd anders hè, dan de regen of met storm, dat soort dingen. Ja. Kijk, het vorig jaar was het ook volgens mij wel goed. En dit is helemaal geweldig. Meer kunnen we niet verwachten, hè?